Vandaag vervolg ik mijn avontuur langs de Maas op een iets wat andere manier. We gaan namelijk varen in plaats van lopen en dat doen we met een boot van Maastricht Sloep. Ook ga ik een potje Limburgs kwartetten met niemand minder dan Ties Jans, een van de typen achter het social media account Kirkwart Tropical. Hallo. Goedendag. Welkom aan boord. Dank je. Ik ben Jacques. Ik ben Esmee. Esmee. Kom aan boord en gewoon een leuk tripje maken. En begon van het touw? Bassin, Schunse pleurtje van Maastricht. Schunse fles? Dat is jou. En? Ja, ik weet. Oké, ik pak een kaart. Oké. Mag ik nu vragen? Nee, jij mag vragen. Kom maar door. Heb jij van het eten het brood? Ik heb wel kroet. Of dat mag ik niet zeggen natuurlijk. Ja, dan geef je me die. Ja? Ja, ik verzamel ze. Ja? Ja, alsjeblieft. Wij zijn echt de meest slechte kwartetters ooit. Ja. Zo anders maar een fatsoenlijk gesprek voeren. Misschien beter. Misschien een beter idee. Met die onzin ideeën. Hoezo altijd? Ik kom altijd met goede ideeën. Daarom heb ik jou vandaag ook uitgenodigd. Nee, de reden waarom ik jou heb uitgenodigd is omdat iedereen die een beetje op social media zit, die is op de hoogte van de Limburgse revolutie. En ik moet zeggen, het heeft wel wat in mij geheeld, zeg maar. Als ik vroeger in de Randstad ging werken, dan werd ik uitgemaakt voor, je praat een kindertaaltje en die corrupte provincie van jou. Maar jullie zijn jaren geleden al begonnen met grapjes maken voor Pakstad over jezelf, maar er zit ook een bepaalde trots in. En nu zie ik steeds meer Limburgse influencers. Dus ik vroeg me af, hoe voelt dat voor jou nou en hoe zijn jullie zo tot dat punt gekomen? Boah. Heel zware materie ja, dit, hè? hoe voelt dat? Ik denk dat we nog altijd die jongens zijn die ooit begonnen met gewoon wat flauwekul maken en daar vooral mee bezig wilden zijn. Ik denk dat we dat in essentie nog steeds zijn, maar je komt er. Kijk, als je een video plaatst op Instagram of whatever en je krijgt 200.000 weergaven of misschien nog wel meer, ja, dat is een cijfertje. En dat is echt aan zich niet zo heel veel. Maar op het moment dat jij in het openbaar verschijnt en je wordt herkend door mensen willen met je op de foto of whatever, dan dringt eigenlijk pas echt tot je door van mensen kijken die dingen, mensen vinden het leuk en mensen voelen zich erdoor aangesproken. En die herkennen ook wat. En die herkennen een stukje uit die sketches, hoe over de top ze natuurlijk vaak ook gewoon zijn, maar die herkennen een stukje van zichzelf daarin. En dat is leuk, dat is ontzettend leuk. Maar je hebt me ook, we kennen elkaar al langer, je hebt me ooit ook verteld dat jullie ook DM's kregen van mensen van fijn eindelijk die erkenning en jullie doen wel op een grappige manier. Maar ik ben wel trots op mijn Pakstad. Ja, ik denk dat heel veel mensen die DM's die hebben inderdaad wel eens gekregen van mensen die toch zich soort van een beetje schaamden op waar ze vandaan kwamen. En doordat wij zijn gaan doen wat we nu doen, was nooit per se het doel van oké, we moeten schaamte bij mensen wegnemen of zo. Maar ik denk wel dat mensen het zo gevoeld hebben. Zo van oké, weet je, ik mag dus wel gewoon laten zien waar ik vandaan kom. En ook de minder mooie kanten van onze streek, ja, dat is ook een stukje van ons, van mij. En als mensen zich daardoor geroepen voelen om zich wat meer thuis te voelen en zich wat meer te identificeren met de streek waar ze vandaan komen, ja, is dat voor mij het mooiste compliment dat je kan hebben op je werk, denk ik. Ja. Kijk, we wonen natuurlijk in een mega verstedelijk gebied eigenlijk hier. Dus het is heel moeilijk om te zeggen van, hey, weet je, 50% van onze volgers komt uit Kerkrade, dat is lastig. Maar als je in onze top 5 gaat kijken, dan is het Heerlijk, Kerkrade, Landgraaf. Dan op plek 4 staat Maastricht en daarna staat pas Brunsum. Dus er is toch iets bij de Maastrichtenaren dat ze toch op een of andere manier een beetje weten te waarderen. Maar wat gaan we eigenlijk doen?
We gaan nu Bassin in. En daar wacht stadsgids Matt van Lier ons op. En die gaat ons wel vertellen over de geschiedenis van het bassin en waar we naartoe gaan. Gezelligheid. Ja, jij bent fan van geschiedenis. Ik ben inderdaad fan van streekgeschiedenis. Dus, Ja. Wat was trouwens in Maastricht dat jullie vonden dat jullie ons verhaal van de bokrijders hierin moesten halen? Is dat jullie verhaal? Dat is ons verhaal. Jozef Kierchhoffs, een van de bandeleiders, die kwam gewoon uit Herzogenrath, vlakbij Kerkrade. Ja goed, weet je, er zijn er overal in Limburg zijn er incidenten geweest met vermeende bokkenrijders. Maar ik vond het grappig, ik denk, goh, non de jus, klauwen ze ons de geschiedenis ook nog. Ja, zo zijn we wel natuurlijk. Zo We trekken zijn alles jullie, hier hè? naartoe. Alles opeisen. Universiteit hebben we hierheen gehaald, heb ik begrepen. Jullie Zou ook ik van naar ons, Heerlen komen? die zou bij ons moeten staan. Ja. Hey, we gaan Oh, ik omlaag. vind het wel spannend hoor. Gaan we nou omlaag? Ja, we gaan omlaag. Crazy. Als je één ding aan Maastricht zou willen toevoegen, wat zou het zijn? Een grote stadsmuur. Is de... Waarom? Zodat jullie niet meer buiten komen. Nee, wat zou ik toevoegen aan Maastricht? Een stukje durven. Ja? Ja, ik denk dat, weet je. Ik denk dat je, wat je net zelf ook aanhaalt, hè. Ik denk dat het hier toch allemaal wat stroever is qua dingetjes. Ik denk dat wij in Parkstad het stuk, omdat er juist heel veel beweegruimte is, ook heel veel mooie initiatieven ontstaan. Ik denk dat dat soort initiatieven dat die hier ook wel in de jeugd zitten, maar dat misschien wat sneller strandt. Het is wel lastig om het uit te voeren. Dus ik denk dat wel iets is waar ik denk van, nou, daar kunnen ze wel eens wat van leren. Beetje tegen schenen stoppen. Beetje schoppen is nooit slecht. Dat wakkert discussies aan die uiteindelijk alleen maar kunnen leiden tot iets goeds.